Ambram, als de duistere dook van de nacht zich sluit, dan ziet de wereld er anders uit. Dan is het duisterder en is het grauwer. Maar Suze Lemke is ook wat beter. De lichtpunten. Op 26 oktober gewoon mee met Quantip in de Mani, op die plek waar Stigno zit, een speciaal concert geven. En dat is de eerste keer dat we dat zo uniek doen. We gaan namelijk niet alleen liedjes spelen, maar we gaan één groot verhaal er meer vertellen. Een verhaal wat gaat over de nacht, getiteld Rustig Rup Nacht. We hebben al een aantal liedjes geschreven speciaal voor de avond. En die gaan we dan laten huren. Met nog heel veel andere dingen. Er komt nog een leuk voorprogramma. En allemaal in een unieke setting. Heel intiem en gezellig. Lekker doen bijeen. We mogen elkaar ook vasthouden. Maar in ieder geval dat ze niet meer zo alleen zit zoals ze hier nu zit. Dus dat gaan we verzorgen. Fluistert daar een nacht vol druimen, dan mochten de gordijnen toe.